AI, het kost banen, zeggen werkgevers. Maar het werkt ook de andere kant op, volgens het UWV. Bijna evenveel of zelfs nog meer mensen of werkgevers verwachten dat er beroepen bij zullen komen. En verder in deze uitzending. De Josti Band komt naar het Bevrijdingsfestival. En weinig mensen kennen het fenomeen thuisbegeleiding. Goedenavond. Er gaan banen verdwijnen en er komen nieuwe banen bij. De Zeeuwse arbeidsmarkt staat aan de vooravond van ingrijpende veranderingen. Dat concludeert het UWV. Dat komt vooral door de opkomst van AI. De opkomst van AI heeft vooral consequenties voor bepaalde beroepsgroepen. We zien eigenlijk als je kijkt naar de technologisering en digitalisering dat er zeker al beroepen geraakt worden. Denk aan administratieve functies. Functies waar veel data of taal bij komt kijken en veel routinewerk. Die worden volgens de experts als een van de eerste geraakt. Maar naast dat het gevolgen heeft voor bepaalde sectoren, levert AI ook banen op. We hebben een werkgeversonderzoek gedaan en daarin is uitgekomen dat er een heel aantal werkgevers zijn die verwachten dat beroepen zullen verdwijnen. Maar bijna evenveel of zelfs nog meer mensen of werkgevers verwachten dat er beroepen bij zullen komen. En denk dan echt aan AI-specialisten, programmeurs of AI-toolbouwers. Mensen die dus echt die techniek zullen moeten gaan bouwen, zodat mensen er gebruik van kunnen gaan maken. Door de opkomst van AI zijn er volgens Oudenaardt ook andere talenten nodig. Het is belangrijk om mee te gaan in die nieuwe ontwikkelingen. En daar zijn vaardigheden spelen een hele belangrijke rol. Aan de ene kant de digitale vaardigheden, maar aan de andere kant is ook de verwachting dat juist die menselijke vaardigheden, dus creatief zijn, ethisch, kritisch denken, dat de vaardigheden zijn van de toekomst. In de studio is aangeschoven collega Marcel de Kranen. Ja, er is krapte op de arbeidsmarkt in Zeeland. Dat betekent een grote vraag naar personeel, veel vacatures dus. Wat betekent AI in het algemeen voor een krappe arbeidsmarkt? Nou, aan de ene kant wordt AI wel gezien als de oplossing voor die krapte. Want ja, het computerprogramma neemt het werk over en je hebt dus minder personeel nodig. Aan de andere kant komt er ook een probleem bij. Want de werkgevers die gaan op zoek naar mensen met bepaalde kennis, nieuwe kennis over AI. Denk bijvoorbeeld aan programmeurs. En die zijn natuurlijk moeilijker te vinden. Dus het kan best als werkzoekende lastiger zijn om een baan te vinden. Ja, en wat staat er nou los van AI nog meer in dat rapport van het UWV? Nou, bijvoorbeeld dat het aantal banen in Zeeland daalt het komende jaar met zo'n 0,5%. In tegenstelling tot regio's als Amsterdam, Utrecht en rondom Den Bosch. Daar neemt het aantal banen toe. Maar hier dus niet. In de industrie bijvoorbeeld daalt het aantal banen met 500. Dat is best veel. Ja, en is er daardoor dan ook minder vraag naar personeel? Ja, dat zou je denken, maar er is ook vergrijzing en de bevolkingsgroei is niet zo groot in Zeeland. Dus die krapte, die blijft eigenlijk wel. Naast de bestaande krapte die er al was in sectoren als zorg, onderwijs, techniek en ICT. Dankjewel, Marcel. De ambassadeurs van de vrijheid zijn bekendgemaakt en de Josti Band is er één van. De band komt optreden op het Bevrijdingsfestival in Vlissingen. De Josti Band is met 120 leden het grootste orkest ter wereld van mensen met een beperking. De band bestaat 60 jaar. Op 5 mei vliegen de leden met een helikopter naar 4 verschillende bevrijdingsfestivals. Andere artiesten zijn nog niet bekendgemaakt. Vanuit Vlissingen zijn in 5 maanden tijd 93 meldingen gedaan bij Meld Misdaad Anoniem. Dat zegt burgemeester Van den Tillaar. Naar aanleiding van de reeks geweldsincidenten in de stad werd een campagne gelanceerd om anoniem tips door te geven over criminaliteit. Iets wat daarvoor weinig gedaan werd. Van den Tillaar is positief over dat aantal van 93. Medewerkers van het SKC in Vlissingen, het kenniscentrum voor ondermijnende criminaliteit, liepen vandaag samen een marathon. Dat deden ze om hun collega te steunen in zijn strijd tegen kinderkanker. Het verhaal van Timo Derks, hun collega, raakte ze zo dat ze besloten om in actie te komen. Timo en zijn vrouw verloren een dochtertje aan kanker en haar tweelingzusje is nog steeds erg ziek. Ja, dit komt keihard binnen. Zeker als het om jonge kinderen gaat, dan denk je hoe kan het, dit mag niet gebeuren. En dan is het fijn dat we op deze manier toch een klein steentje bij kunnen dragen. Als collega's toch wat doen, want het gaat er natuurlijk niet elke dag over. Nee, het gaat er niet iedere dag over en dat vind ik wel knap van Timo. Dat hij die scheiding kan aanbrengen, maar ja, het is wel heel emotioneel soms.
Ja, dat is supermooi. Heel lief, hartverwarmend en ik denk vooral ook heel tof dat ze dat geïnitieerd hebben en ja, zoveel enthousiasme ontvangen is. Dat iedereen zich toch inzet voor, denk ik, een heel mooi doel. Ja. Timo zamelt geld in voor de kanjerketting. Kinderen krijgen voor elke behandeling of ziekenhuisafspraak een nieuwe kraal die ze aan hun eigen ketting kunnen rijgen. Nou, onze dochter is 3,5, dus het zegt haar nog niet zoveel. Maar als je natuurlijk 10 jaar bent of 14 jaar bent, het maakt het heel tastbaar wat zo'n kind allemaal ondergaat. Hoeveel behandeling. Het helpt in het delen, het familie met geïnteresseerden, een herinnering. Maar ook meteen met de app een traject om te volgen. Welke behandeling heb ik allemaal ondergaan, hoe vaak. In totaal is er vandaag met deze actie €1450 opgehaald. Geen statenleden, maar deze jongeren maakten de dienst uit vanmiddag in de Statenzaal. Ze gingen in debat met statenleden van PvdA, GroenLinks en Partij voor Zeeland. En dat vonden ze best spannend. Die kriebels zitten er wel hoor, maar het komt wel goed. Zodra je aan het praten bent, dan komt het vast wel goed. 22 jongeren uit heel Zeeland debatteerden over verschillende maatschappelijke thema's. Denk bijvoorbeeld aan openbaar vervoer of sport. Dat niet vaak genoeg wordt gedaan en dan willen we juist wel dat er meer gedaan wordt. Dus daar gaan we eigenlijk over debatteren en hoe we dat kunnen regelen. Er zijn een paar jongeren geselecteerd voor het nationale jeugddebat in de Tweede Kamer. Het is Timo de Jong gelukt. Hij heeft een profcontract in de wacht gesleept. De 26-jarige wielrenner uit Goes gaat volgens Wielerflits naar Picnicpost.nl. De Jong aasde al jaren op een plekje bij de profs. Een paar weken geleden stuntte hij door een etappe te winnen in de Tour of Holland. Thuisbegeleiding. Het is nog te onbekend in Zeeland, zegt zorgorganisatie Amarijn. Zeeuwen die het nodig hebben kunnen via de gemeente of de huisarts een beroep doen op deze professionele krachten. Thuisbegeleiding kan gaan om hulp bij administratie tot het ondersteunen van een mantelzorger. In dit woonzorgcomplex in Vlissingen woont Peter, samen met zijn vrouw. Ze wil liever niet dat we thuis filmen, dus hebben we met Peter en zijn thuisbegeleider Remmert afgesproken in de hal. En meteen wordt duidelijk wat Remmert voor Peter betekent: structuur. Dan gaan we even de vuilniszak wegbrengen. Ja, doen we. Heb je druppel bij je? Peter heeft een vorm van dementie. Remmert zorgt 3 ochtenden in de week dat Peter op tijd opstaat, ontbijt en op tijd klaar is voor de dagbesteding. Ook gaat hij elke woensdagmiddag iets leuks met hem doen. Wat je nodig hebt, en daar begin ik altijd mee, dat is een persoon die je kunt vertrouwen. Misschien waarbij je ook eens een keer je hart kunt luchten. Ik vind dat wezenlijk. Ja, of die mensen dun gezaaid zijn, ik weet het niet. Dus u vertrouwt Remmert eigenlijk? Absoluut. Sprake van wederzijdse vertrouwen. Absoluut. Want anders werkt het ook gewoon niet. Kijk maar of de druppel werkt. Thuisbegeleiding is er voor iedereen die hulp nodig heeft in het dagelijks leven. Dat kunnen gezinnen zijn, ouderen, jongeren, mensen met psychische problemen of mensen met een verstandelijke beperking. We moeten nog even een stukje verder. Het zorgt er eigenlijk voor, als ik u zo goed hoor, dat mensen ook langer thuis kunnen blijven wonen, hè? Dat is helemaal waar. Door een thuisbegeleider kunnen mensen langer thuis wonen. En wat in het geval van Peter en van andere mensen natuurlijk ook heel belangrijk is, je hebt vaak mantelzorgers die erg zwaar belast zijn en die ontlast jij ook. Want als ik de woensdagmiddag met Peter op stap ben, dan heeft zijn vrouw eventjes een moment voor haarzelf. Thuisbegeleiding is nog relatief onbekend. In Zeeland gaat het om bijna 5000 mensen die thuisbegeleiding krijgen. In Terneuzen de meeste, 955. Op Noord-Beveland de minste, dan gaat het om 90. Rijmerswaal heeft geen cijfers aangeleverd. Amarijn organiseert dit jaar voor het eerst de Week van de Thuisbegeleiding. Een goed idee, vindt Remmert. Een heleboel mensen weten niet precies wat het inhoudt. En wij kunnen zeker wat betekenen voor de mensen. Als je elkaar moet aankijken zo van, ik weet het niet zo net, dan werkt dat gewoon niet. Je moet elkaar werkelijk blindelings kunnen vertrouwen. Hallo dames, hallo Henny, heerlijk, dankjewel. Fijn, dankjewel. Geweldig.
Geregeld zon vandaag en qua temperatuur was het zacht 15 à 16 graden. Morgen zon en wolkenvelden, het blijft droog en de temperatuur gaat nog iets omhoog. Tot zover deze Zeeland Nu. Hou onze app of site in de gaten als je wilt weten wie de Zeeuwse Boekenprijs wint. Die wordt vanavond uitgereikt. En ook de winnaar van de Emergo Innovatieprijs wordt later vandaag bekendgemaakt. Ik ben er morgen weer. Tot dan en een hele fijne avond.